En van harte goedemorgen, welkom bij deze live uitzending vanuit het centrum van NDP. Dat is Ofseer. Ik zit hier met de woordvoerder van de NDP, dat is de heer Ricardo Panca. Met hem zullen wij dus dan even gaan praten over belangrijke zaken. Ze hebben een kadermeeting 4 juli aanstaande en daarover zullen we uitgebreid praten. De partij gaat met hun kader dus dan praten over bepaalde zaken. En later in dit interview willen wij ook natuurlijk praten over de actuele zaken. Want men heeft hun mening over de 50% loonsverhoging die de regering, of tenminste de leden van de regering, hebben gehad. Meneer Panca, die zal ook wel een mening daarover hebben, denk ik zo. Goedemorgen. Ja, goedemorgen, heer Gerard Houdenwijk. Goedemorgen ook aan de kijkers en de luisteraars. Ja, Assange kiezer nou. Assange kiezer nou. 50% loonsverhoging. En het is geen loonsverhoging, zijn de toelagen van de regeringsleden. Onder de directeuren, onderdirecteuren en de mensen van de procureur-generaal, noem maar op. Dus die hele, zoals je zou kunnen zeggen, de uitvoerende macht en de rechterlijke macht. Die ook onlangs voorzien zijn geworden van betere financiële positie, ja, waar mensen niet tegen zijn. Toch? Gezien de aard van de werkzaamheden die ze moeten uitvoeren. Maar wanneer je dus ziet dat salarissen, lonen van de uitvoerende macht en de rechterlijke macht bijna, zou je kunnen zeggen, marktconform worden gemaakt, dat van de ambtenaren, daar wordt helemaal niet naar gekeken. De ambtenaren worden afgepaaid met een, hoe noemt men dat? Zoals ze het noemen, koopkrachtversterking. Ja, 2500, 1800 SRD. En ja, doorgedrukt natuurlijk, want ik heb niet begrepen dat deze 2500 en 1800 als zodanig een overeenkomst is geweest na discussie tussen de vakbeweging en de regering. Het kan misschien zo zijn, maar we zien in elk geval dat die bedragen al lang achterhaald zijn. De toelagen van de ambtenaren komen er altijd bij wanneer de verhogingen al achter de rug zijn. En dan is die toelage dan bijna niets meer waard. En zo zie je dus dat wat dus laatst is gebeurd, nog voor Kitty Kotti, dat de regering zich rijkelijk heeft beloond en de andere toppers in het land. En dat heeft kwaad bloed gezet op dit moment. Hè? Maar is een toelichting, de president geeft hij aan dat de afgelopen jaren er niets is gedaan aan de bezoldiging van de leden van de regering. En dat er nu iets wordt gedaan, met andere woorden, als ik goed naar hem heb geluisterd, dan rechtvaardigt hij dat. Ja, wat is er aan gedaan? Wat is er gedaan aan dat van de eisen die de vakbeweging heeft gesteld met betrekking tot de 50% loonsverhoging van de ambtenaren? Wie voelt het? De minister van Biebe zegt dat de ministers kosten hebben. Alle kosten worden gedekt door de staat. Door de staat, door de belastingbetaler van een regeringslid. Van de president, de vicepresident, de ministers. Toch? Dus ik vraag me af welke. Natuurlijk heeft iedereen uitgaven. Ja toch? Maar als we kijken naar het gedeelte van de ambtenaar, toch? Dan denk ik dat we toch wel moeten zeggen van het is helemaal niet in overeenstemming met wat er dus op dit moment door de regering bepaald is geworden. Laten we eerlijk zijn, toch? En dus dat zijn de dingen die op dit moment spelen en het gevolg ervan zullen we straks merken wanneer er stakingen zullen komen. U hebt de NDP is uitgekomen, de VES is uitgekomen, toch? En steeds weer horen wij, er is licht in de tunnel. Maar tegelijkertijd, zodra die uitspraak gedaan is, komen de verhogingen. Ja. Het is frappant dat juist wanneer die uitspraak, laatst heeft de president weer opgeroepen van heb geloof in deze regering. Bam! Is het de timing die niet goed is? Of zegt u van die hele verhoging is niet goed? Nee, het heeft niks met timing te maken. Het heeft te maken met lak aan het volk. Lak aan het volk.
Dat is het. Dat is het. En if je nou de eens, dat was straat, dat is op staat ook. If je nou de eens, dat staat. Dat men zijn rechter kon kiezen. Zo als aan het zo, play. En modus operandi na over samen abedanga you altijd. Toch? Nataki onderdrukking. Een zodanige situatie toepassen, creëren dat het volk niet meer in staat is om op te komen voor haar eigen rechten. Het moment dat zij dat wil doen, hebben ze een probleem. Maar is het omdat wanneer het volk opkomt, hè, dat het geen effect heeft? Want kijk, als het effect had, dan zou men dus een rekening houden met bepaalde... Het effect is tijdelijk. Is tijdelijk van aard. Ja. Omdat de regering niet luistert. Toch, je hoort ze niet. Je ziet alleen politieagenten en militairen die moeten waken. Dus dat als het ware de mensen onder pressie gehouden worden. Maar het is gewoon zuiver. We hebben lak aan jou. We doen wat wij willen. Precies. Wat kun jij daartegen doen? Zo komt het over. Maar is het zo? Is het zo? Omdat, kijk, we zijn in een IMF-programma en die mensen voeren het uit. Absoluut. En dan krijg je die verhogingen en marktconform maken van bepaalde zaken. Ja, maar marktconform van de salarissen, dat komt helemaal niet aan de orde. En dat is maar is dat opgenomen in het plan van hun? Luister, er zijn al 3 jaar lang gesprekken met de regering met betrekking tot salarisverhogingen voor de ambtenaren, voor de werkende klasse. Het komt maar niet. Waarom komt het niet? En ik had het ook al eens gezegd, hier voor uw camera. Vakbondsleiders, ik zal het woord omgekocht niet in de mond nemen. Maar vakbondsleiders, delen van de vakbeweging, zitten op de schoot van de regering. Je hoort ze niet, toch? Je hoort ze niet. Ze zeggen niks en als ze uitkomen, dan zijn ze boos. Ja. Ja, ik hoorde meneer... hoe heet hij? Snijder? Berenstain. Oh, ja. Berenstain is boos. De regering komt haar afspraken niet na. Wat is dat nou? Wat is dat nou? Toch? En dan krijgen we een situatie waarbij leden, aangesloten bij vakbonden, zelf voor hun zaken gaan willen vechten. Want er is ook geen geloof meer in leiders, laat me het correct zeggen, in delen van de vakbeweging. Ja, ja. Dat is wat er speelt. En zij die het hart op de juiste plek hebben dan geen mogelijkheden om resultaten te bereiken. Omdat de rest dat tegenhoudt. Toch? Ja, we moeten rekening houden als er salarisverhogingen komen. Zij zelf zeggen het, vakbondsleiders. Als de regering salarisverhoging, dan gaat de inflatie toenemen. Ja, precies. Well, de regering heeft zichzelf rijkelijk beloond. Ziet u ergens een inflatiesituatie ontstaan? Als je die inflatie in toom wil houden, zijn er mogelijkheden als regering om dat te doen. Toch? Maar voor jou komt er geen inflatie. Maar op het moment dat je naar de ambtenaren een handreiking zou doen, dan komt er inflatie. Zie daar, die discrepantie. Ja. Toch? En daarom hebben wij ook in ons bericht als partij gezegd, is lak hebben aan het leed van het volk. Denkt u dat het volk niet opkomt omdat ze gewoon wachten op de verkiezingen van 2025 of zijn ze super lam geslagen? Kijk, is lam slagen. Ze hebben het volk lam geslagen. Dat is een model, dat is de modus operandi om het volk lam te slaan. Wanneer je opstaat 's morgens, denk je aan één ding: mijn kinderen moeten eten, mijn kinderen moeten naar school, ik moet naar het werk. Ja. Toch? Ik moet gaan werken. Toch? Anders, want if ik was straat protesteer de Mansrotomi, heb ik een groot probleem. Ja. Weet je, dus dat gevoel van angst aanjagen aan de bevolking. Het recht om te mogen praten, het recht om te mogen protesteren, is helemaal kapot geslagen op dit moment. En natuurlijk zie je een heleboel mensen op Facebook, hier en daar, allerlei mensen komen dingen posten, toch? De meeste van ze zitten in Nederland veilig, toch? Maar het legt geen zoden aan de dijk. Het is natuurlijk een nieuwe vorm om te protesteren, om dingen te zeggen tegen de regering, om het volk te poweren, dat is prachtig. Maar het biedt geen soelaas aan wat er in principe op dit moment gebeurt met het volk van Suriname onder dit regime.
Dit regime heeft ervoor gezorgd dat vrije meningsuiting, het recht om te protesteren, het recht om te mogen praten, toch? Zelfs achtervolgt men jou als jij dingen post op Facebook. In eerste instantie ging het erom rapporteren. Je werd eruit gegooid door Facebook. Op dit moment word je zelf opgeroepen door de politie om je te komen verdedigen in dit soort aangelegenheden. Met de wet in de hand. Met de wet in de hand, toch? Dus dat is een van de zaken waar deze regering zich heel goed heeft ingedekt. De wet die heeft zij zodanig aan haar kant kunnen brengen. En men gaat verder, hè, want no work, no pay komt voor in de nieuwe personeelswet. Yes. En dat wil zeggen dat je gaat, de Figo protesteert, Ja. ongedekt. Ja. Heb je een probleem? En wat zegt de vakbeweging daartegen? Die wet, Het lijkt alsof ze onmachtig zijn. ze zijn natuurlijk, en dat ze zijn onmachtig gemaakt. Ze zijn machteloos gemaakt. Beleidsadviseurs hier, beleidsadviseur daar, commissievoorzitter daar, commissielid daar, in RVC's, in RVT's. Zo werkt het systeem toch dan? Nou, spangen maar. Maar hoe denkt u als politicus met een enorme ervaring, hoe denkt u dat Suriname hieruit kan komen los van de verkiezingen? Nou kijk, het ligt aan het volk. De macht berust nog steeds bij het volk. Dat moeten we niet vergeten. Toch? Hoe ga je die macht natuurlijk exposeren? Dat is natuurlijk één. Met de situatie nu in het land waarbij bij elke protestdemonstratie er enorme grote aanwezigheid van politie en militairen zijn, dan begrijp je dus dat angst wordt aangejaagd. Mensen worden bang. Bayamino goera, want dadelijk demo kon nakmi of demo kon srotomi of demo vriend tran gas na mitapu. Dus, en natuurlijk, u hebt iets gezegd, en dat horen we ook vaak, van 2025, dan zullen we zien bij wie de macht berust. En dat is het natuurlijk een moment. Een moment om aan te tonen dat het volk bepaalt. Dat moet in feite gaan veranderen. Omdat op het moment afvallig potjulik regering, afvallig potjulik DNA-lid, toch? Dan im saptaki, you, de mamus do, sa you, sa bungi afvallig. Dat natori. Toch? Maar wat we zien is dat er andere dingen gebeuren. En dat is natuurlijk jammer. We praten bijna niet meer over al die schandalen waar er zoveel miljoenen verloren zijn gegaan. We zullen niet praten over gestolen, maar verloren zijn gegaan, weggemoffeld zijn, naar waar weten we niet. We vergeten snel. We vergeten snel. Maar het is natuurlijk aan de ene kant ook niet alleen het volk, maar ook de media die de vinger op de pols moet blijven houden. Want nu praat men, nadat de NDP is uitgekomen over de schandalen, was men stil. Men hield zich alleen bezig met de zogenaamde schandalen van de NDP-regering. Van de vorige regering. Dat was in principe headline. Breaking news. Maar dat is nu een beetje verzwakt. Dat is verzwakt. En wat doet men? Men komt nu met iets van Carifesta. Look for my play. Look for my play. Dus de man stak, de Zanfoene voor Tumsi, dat hij poes een Torif NDP, of tenminste een Torif voor de vorige regering, dat hij poes een cadeau. Om de aandacht te verleggen. Hey boy, je ziet ook de man voeren. Terwijl we vergeten, vanaf baka 2020, kom je ten no. Alla de man make the money, toch? Zijn diaspora kon ja make them big money, de man lost, de man gewoon. Toch? Terwijl andere hier geboren Surinamers worden uitgezet. Die opkomen voor het belangen van de eigen groepen. Toch? Los van het feit als het nou correct is of niet correct. Je weet, activisten, en dan praat ik over activisten, ik praat niet over actievoerders. Activisten zijn altijd buiten de orde. Ja. Altijd buiten de orde. Ik ben gaan lezen over activisten. Zo trek je aandacht. Ja. Zo trek je aandacht. Het hoeft je niet gaat zo tegen de orde. Tegen de orde. Dat is het ding. Het hoeft niet zo te zijn dat jij het gaat doen. Maar zo trek je aandacht. Als we kijken naar de activisten, Greenpeace. Die mensen gaan gewoon op zee.
langs die schepen. Toch? En gooien ladders over de reling en klimmen naar boven. Het maakt hun niks uit. Toch? Dus we moeten rekening daarmee houden. Misschien moet Suriname nog leren omgaan met activisten en de bedoelingen daarvan. Ik vind dat ze nog enkelingen zijn. Daarom komen ze soms in problemen. Het zijn enkelingen. Je moet je groeperen. Ja. Je moet je groeperen. En een duidelijke beleid uitzetten met betrekking tot actievoering en modellen. En natuurlijk ook de onderwerpen waartegen er actie gevoerd wordt. Oké. Op dit moment hebben we wat dat betreft ook alle activisten die hebben zich teruggetrokken en zitten op Facebook. Ja? Net Het gevaar ligt daar dat je dus dan opgepakt wordt. Nee, ze zijn voorzichtig wat ze zeggen. Toch? Vele... Maar het werk van de activist kan ook nog gedaan worden in Suriname met de situatie. Vele journalisten hebben zich ook teruggetrokken. En ik heb het ook gezegd. Hè. Vele journalisten hebben zich ook teruggetrokken en zijn opinieschrijvers geworden. Daar zijn ze veilig. Ja toch, daar zitten ze veilig. Ze komen niet meer met die indringende vragen naar de regering toe. Van hé, dit gebeurt, dit gebeurt. Nee, nee, nee. Ook daar zie je een stukje verwijdering tussen de journalistiek en de regering. Dus Oké. een verwijdering. Oké. Terugkomend op dat van de 50% verhoging. De NDP heeft tegengestemd in de staatsraad. Ja. Maar Een minderheidsstandpunt Ja, heeft de NDP natuurlijk. ingenomen. Alleen de NDP heb ik me laten vertellen. Alleen de NDP. Oh. Alleen de NDP. Omdat men de vertegenwoordiging van de NDP in de staatsraad, die hebben gekeken dus naar de maatschappelijke situatie. Is het verantwoord om op dit moment deze 50% verhoging in te voeren? Ah, ja. Voor jezelf. Hey, wat bedoel je de ambtenaren, dan zou men anders ernaar kijken. Toch? Men vindt van ja, salarisverhoging is geldschepping, inflatie, noem maar op. Maar ik kan u zeggen, als ik luister naar de leerkrachten die zijn nu. Ik hoor CLO, ik hoor een aantal bonden die zeggen van dit kan niet. We zijn benieuwd wat het gaat worden. Wij zeggen van wat de regering op dit moment gedaan heeft, is gewoon aantonen dat het er nu stoort wat er gezegd zal worden. Oké, maar de NDP-leden die niet gestemd hebben, die verhoging geldt natuurlijk ook voor hun. Nee. De staatsraad, Nee. als de staatsraad ook meegenomen wordt in die 50% verhoging, dan krijgen ze dat ook. Gaan ze afstand doen? Dus dat moeten ze zelf vragen. Als ze afstand gaan doen? Als ze afstand gaan doen. Maar feit is dat voor wat betreft de toelagen, die 50% toelagen, dat er wel gekeken wordt, is gekeken naar de maatschappelijke situatie. Ja. Het kan op dit moment niet. En ook al zijn ze staatsraadsleden, ze zeggen het kan niet. Ja. Wat ze natuurlijk zullen doen als het ook voor de staatsraad gaat gelden, dat hoop ik dat je dat zelf met hun kunt bespreken. Maar er is een duidelijk signaal gegeven door onze leden in de staatsraad van dit kan niet, president. Maar het is binnen een dag doorgedrukt. Hè? En dat is dat probleem. Het is binnen een dag doorgedrukt binnen de staatsraad. Men had niet eens de ruimte om het te bestuderen. Maar even duidelijk, dat wil zeggen... En de vakbeweging heeft ook meegewerkt, weet u dat? Ja, maar even binnen de staatsraad. Dat wil zeggen dat de VAP gestemd heeft voor deze verhoging. De ABOP heeft gestemd voor deze verhoging. De BEP heeft gestemd voor deze verhoging. Ik heb vernoemd dat de NPS niet aanwezig was, of zoals aan u denk ik. Maar heeft de BDD stem voor toe? Je kan dat niet zeggen toch? De mannen ben dat toch? Je kan dat niet zeggen. Maar goed, dus de NDP alleen heeft niet gestemd. Wat moet dat zeggen? Dat is een duidelijk signaal. Dat de NDP op dit moment gaat voor het volksbelang. De regeringsleden, en hoe ziet u het naar de andere kant? Die verdienen al veel. We zijn niet zeggen het is goed genoeg, toch? Maar look de ambtenaar nog, look de mensen met een beperking nog, look de seniorenburgers nog, look de atosen nog, toch? Zij zijn in de atosen tapa momenten die ziet toch? Kijk naar het belang van het volk. Nou, look je eigen belang. Je hebt gezegd voordat je kwam, het volk zal niet. Wat waren de woorden? Inleveren. De regering. Ja? Maar waren politieke uitspraken toch? Ja, maar ze achtervolgen je. Ze achtervolgen je.
Toch? Dus wat er nu gedaan is, Motegi, meneer Harderwijk, als aan op backfire. Op backfire. En natuurlijk gaat het na een tijdje weer gaan luwen, maar in een bakka voor afvallen. Afvallen nee frigiti. Dus if no je tap in juno, tak uno makastrati. Na leksam sana plein top. Je tapa plein, no as mano mango proteste, no as mano mango koiri tapa plein, no je op a plein die feest. Zeg je zie? Dat is maar Barsangi. Dat is maar Barsangi. Maar ik kom weer hierop terug hoor, want kijk, dit is gebeurd toen een VA of een groep van VAP'ers, nou 2, 3 vorms maar, de Barsangi adien bij een politieke meeting, geloof ik zo. Ja. Toch? En ik zei nog in mijn interview met iemand van, moeten we dat zo doen? Kijk, naar het instituut toe, want hij was vicepresident op dat moment, moet je zo handelen. En dan krijgen we meneer Santokki, en ik stel ook dezelfde vraag hoor, want ik was daar, ik heb het gezien. Maar ik zeg van, moet het zo, want iski is gro. Ja. Je krijgt kippenvel om te zien dat die man daar staat, als vader van het land. Ja. Je probeert mensen te feliciteren in het kader van 160 jaar afschaffing van de slavernij. En die maakt door niet eens maar 30 seconden. Ja. Want op het moment dat je begint op een moffel, ahora Mike, kon je hier boe, boe. En daar had je jongeren, de toekomst van morgen. Dus ik vraag me af, moeten wij onze jongeren niet scholen en... Je snap dat ik de kost meer van vragen zie. Maar moeten wij onze jongeren niet scholen en aangeven, dit doe je niet met het instituut van de president. Niet eens meneer Santokki. Ja. Ik heb het niet over Santokki hoor. Ja. Waarschijnlijk zal dat anders zijn. Maar het instituut, de president van ons land. Ik begrijp uw vraag. Hoe moeten we dat doen? Wat doet het instituut van de president met de bevolking? Ik denk personen. Een retorische vraag. Nee, maar personen doen dat. Nee, kijk, ik weet wat doet het instituut? Nee, hij is de eindverantwoordelijke. Ja, maar hij is de eindverantwoordelijke. Ik praat over de persoon. Ik ga naar de persoon. Ik heb het over het instituut van de president, niet de persoon. Daarover heb ik het. Er is een verschil, meneer Panka. Wat doet het instituut van de president met het volk? Wat doet meneer Santokki met het volk, moet u zeggen? En wat doet het volk met het instituut van de president? Want dat is de vraag. Dat is de vraag. Ik kom niet op de persoon. Toch? Ja. En miskriva aan toe tak lukuna. Al die tijd, Itapaplein, niemand mag erop gaan, terwijl Oesap tak dape afvolk je verzamel. Die opengi de festiviteiten, 150 jaar. 160 jaar. Hindustaanse immigratie. Oh nee, ja toch? Ja, die opengi de Snezi, opengi de Blakkamang, toch? 1 juli viering, toch? Prachtig. We vinden het leuk, toch? Maar we vergeten niet, let u daarop, het volk vergeet niet wat deze man met het volk doet. Ja? En met tak en toe heeft ook gezegd, heb hoop in deze regering. Maar wat gaat er straks gebeuren? Soms zijn er een gasbom dadelijk. Soms zijn er een elektriciteit, volgens mij op ook Basrevi. Soms zijn er een watra. Dat soort hoop je want niet dat volk moet op in jou, like regering. Of like persoonlijk president. Toch? En dan kunnen we mooi komen met allerlei mooie dingen van instituut. Wel, het volk is ook een instituut. Wat doe je met het instituut van het volk? Je slaat alles lam. Je slaat alles lam. Huh? Wan paki ayo no ameni. Ano wan barki. Minetak 1 kilo. Minetak 1 kilo. Michela's 95 hè? Bijna de 100 de massa ken zo kana. Michel 95 glas. Maar dat is heel wat. Ja, die ano ben de. No ready ayo no dit. Ready ayo no de no. Toch? Ayo kong ano ben de akon pap akon wan barki. Die de man staat afvallig geklaagd, want ze zetten hun oor te luisteren. En dan luister ik naar de minister van, wat is het, HIT, no? Ja, HINT. HINT, afgekort HIT. HIT afvallen. Toch? En dat die prijsopdrijvers zullen aangepakt worden. Wie gaat ze aanpakken? Wie gaat ze aanpakken? Ik zie weliswaar soms de mensen van de weer groen. Wat is het? Na milieupolitie of van de elkaar man. Prijscontrole. Ja. Mensen in de winkel, ekoiri, lukusani.
Je verstaan, terwijl je nog met tak naar een tak. We moeten lukken van die man, de prijs den sani niet alleen, maar we lukken de producten. Toen doen we niet dat gewoon euro sani knap jaso. Toch? Kwaliteit is naar beneden gegaan. Koopkracht is naar beneden gegaan. De schappen in de winkels zijn bijna leeg. En je moet ook kijken dat meteen. Kijk jullie ook naar vervaldata. We lossen de winkel nu naar vervaldata. Toch? Maar omdat kan de als maar ben van hoe dat mij go bij. Toch? Dus om op uw vraag terug te komen. Het instituut van het volk heeft het instituut van de president benoemd. Na unupota regering drang. Okay. Heb ook respect voor het instituut van het volk. Dat instituut voor het volk, op respect die instituut voor het president. Oké. Maar u bent ambassadeur geweest toch? Ben ik nu. Nu, u bent ambassadeur, nog steeds ambassadeur. Eenmaal ambassadeur, altijd ambassadeur. Ik wil komen op protocol. Heel kort hoor, want daarover gaat ons onderwerp niet. Maar als u bijvoorbeeld de president zou moeten adviseren, want wij was al bij de opening van de activiteit op 1 juli. En nu was maar weer Barnex. Ja. In de avond had je dus dan heel wat jongeren op het plein. Ja, ja. Heel veel. Bomvol. Ja man, ja man. Volle plein. We hebben capaciteit. Hij hier pres voeren. En de president, die, we mogen eerlijk zijn, kijk, het is niet eens een mening, maar hij is een beetje niet populair binnen de samenleving. Niet een beetje. Ja, maar ook, ik hou het op een beetje, niet populair in de samenleving. Dus wat zou je hem adviseren als hij dan nog wilde spreken, waar er heel veel jongeren zijn op een volle onafhankelijkheidsplein? Wat zou je hem zeggen op dat moment? Want ik denk dat, nou, een protocol van Made, maar als je ook van, dit is het moment om te praten. Omdat, we moeten eerlijk zijn, we weten wat de situatie is in het land en we moeten kijken naar meneer Santokhi. Zou je hem pushen om toch iets te zeggen op dat moment? Nou, die amansi a crowd, dan man berekent dat kan op play staring. Toch? Kota kan gewoon gratari. Aman berekent dat moet ik kans die zie, is dat toch? Voor gewoon tweede lezen. En dat je afhoud bent natuurlijk. Maar amansi bouwt dat bij een lezen. Hij mag kopiëren, bouwt dat zo'n lezen. Maar het werkt averechts voor hem. Toch? Dus aman bij berekent dat je de man bari. We want Chan. We want Chan. Ik kan maar een beetje dat doen? Ja maar dat is aman toch. Aman sha crowd. En leiders hebben soms zo van die dingen van. De man sha crowd. Ja, krasief taki. Dat man kras. Dan noem de man taki want berekent dat. Sami taki kan de man. Ano guasting isabi toch. Kom je go baka. Dan mi takwa tu sanete kan sami be vergiti. Dan pompu de sanatko. En dat was zijn nekslag. Hij had het liever niet moeten doen. Ik zag ook dus dat protocol of de mensen van dingen. Ja, maar hara, een microfoon poer uit aan ano. Toch? En dat is ook niet correct geweest op dat moment. Maar goed, dat zullen ze zelf gaan uitvechten. Toch? Is net als die kwestie in DNA, toch? Die sabatori in DNA. Die amana beman kondig aan. Adama Hara Maikpur. Als Teresanipsa ook toe tapu aplein tradineti, toch? Maar ik denk dus dat hij een inschattingsfout daar gemaakt heeft. Ja, toen hij de menigte zag, dacht hij van, if this maar die stem nam tapu me kom. Ja, maar was maar bij dat president, nou, dat is niet te doen. Nee. Kijk, los van het feit, maar dat heeft hij het geleerd. Los van het feit, nee, maar los van het feit dat kan je allemaal populair zijn binnen de samenleving. Dus maar dat heeft dansen door je speech kon je even dat bouterschrift in de taki. Abe kata de babe bar was agi bouterschrift. Maar dus maar dat heeft dansen dat is een moment toch? Bouta nou wat trata. De bouta kon taki dan naar respect. Nee, meneer Bouters heeft een voordeel omdat hij charisma heeft. Yes. En dat charisma is malobing. Ja. Maar dat kan nou leider zodat ik het maar tak lang atu amasabi olanga am taki do. En ote am taki en sang amus taki. Je verstaan toch? En dat kira trama funo. Is dat toch? Maar berekent taki. Dat zeg ik. De inschatting is de menigte voor zich ziend. Dacht hij van dit is het moment dat ik mijn punt moet maken. Maar ik blijf erbij, we kunnen niet zo omgaan met het instituut van de president. En ik blijf erbij dat het niet kan. Het kan niet. En ik blijf erbij. U hebt uw mening. Ik mag ook dit mijn is mening hebben. Dit is een mening. Als we kijken naar normen en waarden, man. Sorry dat ik niet bij. Als we kijken naar normen en waarden, meneer Panka. Dan kan het normen niet. en waarden gelden voor leiders als ook voor degenen die geleid worden. Dus voor beide groepen.
Toch? Heb respect voor het instituut van de president, maar heb ook respect voor het instituut van het volk. Als wij ons zo gaan zien als volk, dan is het naar Trasanopsa. Toch? Ook zij moeten respect voor ons hebben, voor onze mening. Ik hoor het goed. Wat? Wat gebeurd is. Ik ben niet degene die daarover een oordeel moet vellen. U moet niet in op Dreiloor toe afvragen, meneer Panka. Meneer Keurt u het goed of keurt u het af? Wat ik afkeur is dat er geen respect is naar het volk. Ja, maar dat weten we. Als maar er keurt geen- u wat men daar heeft gedaan op die Nee, avond, de jongeren? U gaat Keurt u het goed of geen niet? woorden in de mond Ik vraag u. leggen. Ik leg heb geen gezegd, woorden. ik heb gezegd, ik voel mij niet verplicht om, Om een mening daarover te- daarover een mening te En waarom niet? formuleren. Nou, wat gebeurd is gebeurd. En dat was fout. Dat zegt u. Ik zeg, zoals wij die discussie Maar u zou het daarnet niet hebben doen. gedaan. U zou het niet doen als u op het Dat plein. weet ik niet, het is een momentopname. Is een momentopname. We weten niet wat hij gezegd heeft aan het volk. Maar helder, dat niet meer. gemaakt heeft, Ja, maar dat helder, er helder heeft u boeken- dat je helder in wat doe ik? Helder. Nou, ik ga niet naar activiteiten waar de president bij is. Maar stel u was daar. Nee, meneer Harderwijk, u probeert langs een omweg mij toch te krijgen om antwoord te geven op die vraag. Ik ga niet naar activiteiten waar de president bij is. Echt waar. Ik praat dus als Hoe persoon. zou u zich voelen als u president was? Dat is maar boegie. 5 Weet u wat? Ik heb gezien hoe men boe schreeuwt voor Biden. Ik heb gezien hoe men boe schreeuwt voor Bush. Ik heb gezien hoe men boe... Bush heeft zelfs een schoen gekregen naar zijn Ja, hoofd. ja. Trump, die is gewoon slachtoffer van alles. Toch? Dus leiders moeten er altijd rekening mee houden dat zij niet een target zijn, maar dat zij zich zodanig dienen te gedragen dat het volk respect voor ze blijft hebben. Dat is het ding. De NDP komt met een kadermeeting, meneer Panka. We hebben lang niet gehoord van de partij. En een massameeting, wat tol heeft te horen kadermeeting, dat eigenlijk we horen een massameeting. Wat is dat ding eigenlijk? Is het een kadermeeting of een massameeting? Wat wordt het? Nou, we weten niet wat het wordt. Het is een kadermeeting, maar in het kader van 36 jaar NDP. Morgen zijn we jarig. Oké. Morgen zijn we jarig, dus we hebben eerst gezegd van luister, gaan we een massameeting houden? Normaal zijn we druk toen, zie maar. Weet je wat? Laten we onze kaders bij elkaar roepen en met hun van gedachten wisselen over de interne activiteiten van de partij. Want je tak in hier niks van partij en dat is ook goed. En het hier dan niks nipsa. Dan je begint tegen dat ik. Zij zijn nog in een partij. En het is altijd goed van de man betak in hier bouta. Na moment zijn allemaal morgen gevaarlijk. Ja toch? Als strategie worden uitgevoerd. Ja toch? Dus tegen een partij, dan heb je strategie, ontwikkelingen in de partij, politieke scholing, veldwerk. De Centrale Verkiezingscommissie is al benoemd geworden. Dat wil zeggen, we hebben al het startsignaal gegeven van hey, verkiezingen. Toch? En we hebben ook gezegd van tijdens die CPO van de partij, het Centraal Politiek Orgaan, dat voor ons geen dag eerder, geen dag later geldt voor de verkiezingen dan 25 mei 2025. En dat is een beetje in gevaar nu. Nou, 100 dagen voor de verkiezingen moeten ze klaar zijn. Dat is belangrijk. Eerst maar bij de acteurendagen, want de man zit in de verschillende districten, dus maar zou kort aan kandidaten. En dat op zakba no de. Kijk, we moeten rekening houden, het land wordt geleid door stagiaires. Hè? Dus we moeten rekening houden dat ze meer tijd nodig hebben. Stagiaires? Ja. Want het land staat stationair, omdat het geleid wordt door stagiaires. Toch? Dus, Ik bedoel, de regering staat ook niet. Ja, ze weten, ze kunnen het land niet leiden. Laten we duidelijk zijn daarover. Toch? Allerlei handelingen die worden gepreekt, allerlei schandalen die we hebben, allerlei... En wat krijg je op den duur? Boegeroep. Je deugt niet. Je deugt niet. Toch? En we moeten rekening houden dat... We hopen in elk geval dat ze zich houden aan de termijnen zoals vastgesteld in de wet. Want anders gaan we een heel groot probleem krijgen in het land. Want, terugkomen, u stelde de vraag van, waarom komt het volk niet meer op straat? Is het omdat zij wachten op 25 mei? Ja. Het volk kan niet wachten. Mensen willen dat hij gisteren weggaat. Dan morgen of dan vandaag. Toch? Maar als er geen andere keuze is, dan heeft het volk het recht om te bepalen op 25 mei. En kom niet zeggen dat het niet doorgaat. Kom niet zeggen En dat als het niet gebeurt? doorgaat. Nou, dan zullen de... Want daarvoor is men bang. Dan moet hij slechts refereren
naar 1 juli 2023 wat er op het plein gebeurd is. Ja? Ik zeg niet meer en niets minder daarover. Maar belangrijk is dus dat binnen de organisatie wij ons al voorbereiden op de verkiezingen. Ja. In het kader van onze jaardag geven we dus ook een facelift aan de gebouwen, het terrein. U ziet het zelf. Ah, mooi geverfd. Het wordt heel mooi gemaakt voor de meeting van morgen. En dan wordt het kader geïnformeerd over de algemene politieke situatie, de interne partijpolitieke situatie en hoe we verder zullen gaan naar de verkiezingen. Maar stil staat de NDP op dit moment niet. Ja. Waarover praten jullie morgen precies? Gaan jullie bepaalde punten aanhalen, belangrijke punten? Nou, ik denk dat ik wil geen schot voor de boeg geven. Het wordt spannend morgen, dat kan ik u wel Even zeggen. tegen dat we beginnen voorbereid Ja, voor toch? Koluku. Dus kijk, Kan je me nog ook filmen, maar kan je me ook wel? Even gaan we spelen. No, mim krasi fi kon Tamara, want Tamara want to sano doja. Sanop saja Tamara. Dat mi kan tegen, is op foude. Toch? Te kom uit, to net taki, dan net taki. Maar te weet taki, dan weet taki. Ga de Toch? voorzitter spreken. Het is de jaardag van de partij. De voorzitter van de NDP komt zeker aan het woord. Ja. Ja, wie nog meer? Voor wat betreft de rij der sprekers zijn Jo, we doe nog moeilijk niet- maar. Jo, doe moeilijk maar. Jo, doe moeilijk Nou, maar. ik ja, hoofdspreker. Ik neem genoegen daarmee. Nou. Ja, maar ik bedoel, we Nee, willen meer er weten. zijn een aantal toppers die aan het woord zullen komen. En de richting is natuurlijk, waar gaan we met Suriname? Ja. En we hebben daarom ook in een ander bericht duidelijk aangegeven dat 36 jaar NDP voor ons betekent dat we met het volk zullen samenwerken aan de opbouw van Suriname. Blijven samenwerken aan de opbouw van Suriname. Ja. Dus morgen is hier bomvol, dat zeker. We willen de mensen oproepen ook. Ja, we zeggen een paar dingen, maar iedereen is welkom. Wel, wat zou ik vragen? Hè? Wat is de kadermeeting? Wil dat zeggen dat mensen die geïnteresseerd zijn of participanten, je snapt toch, van partij, dat de makako gewoon. We kunnen daar niets aan doen. We kunnen daar niets aan doen. Het kader komt er wel. Ja. Het kader die zit dan binnen. Maar wanneer u ziet dat de flanken vol zitten met mensen, dan weet u van, hé, want Ucha kader. Ja. Ucha kader. Iedereen is bijna kader in de partij. Maar, afvallig ook een arkie toe. Afvallig zijn loop NDP, de NDP'ers. Ook toe de wansangwe. Toch? Bereiken dat de man op een trafverwachting. Isabi toch? Maar nu die de man ziet dat de man bedenkt dat het gras is groener aan de overkant. Dat de meisje van agressie even door, lik van even door, op een plein. Isabi toch? Let af is een paleis. Toch? Nadat heb ze in een kondre. En we staan open voor het ieder. We no yaji no ansma. We no na kari we kari. Kari we kari. Dus we kar alles maar toch? Kom sluit die aan elkaar. Imandi, koliba mandi. Igwe, omdat die bego sukuan sani, ifening, teken, maar kom baka. En dat me stimuleer voor gwego teki. Toch? Want ja, zo, ja, wat zei ik is, we actie wat goro en mogo suka goro. Ik was dan toch, met sukwa oroko, ik kies mijn vaste aanstelling, dus met een angapje zo. Weet je, tramai kies wagis renvi. Prado. Dus, sana vaste aanstelling. Sa kan zorgen dat ik asma kan zorgen schrijven. Ja. Nanga in ching. Ja. Je verstaat in gezin. Toch? Dus sanati unekona de sandati. Voorzitter altijd op ons sanet taki taki. If de man kari taki gogoroko. Gogoroko, dat na je plek. Buitendien aan je plek wang. Je moet woroko voor zorgen je schrijven nanga je gezin. Ja. If je abitje in zorgen je moet man gwa scoren. Maar nu wordt dat alles is zo'n beetje lam geslagen. Omdat ouders en kinderen, ik hoorde een van de leerkrachten zeggen, je moet een keuze maken nu. Ja. Je baya brede of je paya bus japje. Een moeilijke keus. Het zijn moeilijke keuzes die ouders op dit moment van de werkende klasse moeten maken. Dan zie je toch van, dan kun je niet komen met allerlei loze leuzen van licht in de tunnel en heb hoop. Hoop is uitgestelde teleurstelling. Toch? Ja. Dus het volk heeft geen hoop meer in deze regering. Mek de man doe, sa de man doe, toch?
zodat afvallen kan kiezen in vrijheid bakken. Ja. Oké. Afvallen kan We vrijheid. gaan afsluiten. We moeten afsluiten. We moeten naar een ander item. Want mij zijn we bericht kon Game Jagba. Als u alle informatie geeft over de kadermeeting, dan kunnen we afsluiten. Gaat u gaan. In de Nou, Kamer. laat me weer aangeven dat deze kadermeeting ook in het kader is van onze 36 jaar. De NDP is jarig. We horen Biggie Face. We informeren kader over de op handen zijnde activiteiten voor de partij. En we zorgen dus dat we maken klaar met de verkiezing. Bovendien, we tekenen ook de momenten die ze voor versterken. De membre versterken bestuur voor de partij, dat we een litigatie. De takimang, want de amoro bigi takimang voor Tamara, net dat na Ambrabasi voor de partij, Masra Bouterse. En dan zullen we ook doen trouwens, mino kies een lijst eten, kom je de eerlijk aan jou, mino kies een lijst voor de takimang. Maar ik kan de suma nanga suma oké, maar altijd weer pen aan. Is dat toch? Altijd weer pen aan, mooi. Jongeren en volwassenen. En of ellenlange gesprekken en tot Nee. Boskopu e kon Tamara. Boskopu e kon Tamara. Dus dat ook de Tamara, dus oproep me dwingbaar. En a pers, a media, de mag ook uitgenodigd. Okay. De mag komen. Ja, natuurlijk. Solist in de media, nee, ze kunnen toestemmen voor KD zijn. Dus je goed ook zo lezen. Nee, nou een verjaardag of zo. Ja. Nou een verjaardag of zo. Oké. Ja, dus ik kan gewoon drinken aan toe. We drinken niets. Maar goed, dankjewel voor het willen afstaan van het interview. Graag gedaan. Yes. En zo hebben wij gesproken, natuurlijk ook heel luchtig, met de woordvoerder, bij dat ook voorzitter van de NDP, maar goed, de woordvoerder van de NDP, de heer Ricardo Panca, in deze aflevering van de Nieuwe Politiek. We zijn er later weer met meer nieuws. Blijf ons volgen, want vandaag hebben we een heel druk schema. Let erop, we plegen heel wat vernieuwingen op onze FB-page. En dan heb je dat bepaalde mensen geen melding meer krijgen. Maar je weet waar je kan gaan om dat weer in orde te maken. Ga en probeer dat te regelen dat je melding krijgt. Je moet echt gaan klikken op abonneren iets op onze Facebook page. Ik ga je in een ander moment goed uitleggen wat je moet doen. Maar misschien weet je al wat je moet doen om melding te krijgen. Ga en doe het opnieuw, want dat is een beetje verstoord door alle vernieuwingen die wij hebben gebracht. Dus we hopen dat in de komende tijden dat geregeld wordt. Ik denk dat op het scherm zie je dat ook je op YouTube ons kan volgen. Ik zie dat nu op in beeld. Ga en volg ons op YouTube, want alles wat we nu doen gaat ook naar YouTube. Ik dank je wel voor het willen kijken naar deze live uitzending nogmaals. We zijn er later weer met meer nieuws. Gerald Hadderwijk is erna, Roberto Orbskerk blijft de man. Dank u wel. En dan zie je de... Hier is Angbana. Nee.